familie, vrienden. Hier binnen wij Jood bij elkaar. Omdat wij nu afscheid nemen moeten van Anne Tolsma. Je heid en paken, broer, zwager, omke, vreun en dwarpsgenoot van u. Wij hebben vertrierd omdat wij hem missen moeten. Maar we binnen ik dankbaar om alles wat we delen mochten. En dat hij nou rest mij. Je bedenken wij zijn leven en wij laten hem los. Maar in het vertrouwen dat Ian us alle jaren vasthoudt. Hoe dag en in de nacht. In libben en in sterren. En dat wij thuis komen maaien, alle jaar. In de liefde van God. Zo willen wij nou stil worden en dus het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat dus help is in de naam van de Eeuwige, die het hemel en aarde maken had, die trouw bloot ont in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen. Genade van je en vrede van Godusheid, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Lieve meisjes, maar de zondag op 24 april werd grif een hele soort van Jemik West hebben, hier in het kerk. Die het Anne Tolsma zo graag horen wordt. En ik bij de afscheidsdienst van Jim Mem en Beppe, het er hier een kies van verbinding brandt in het kerk. Gods lucht van liefde dat dus alle je verbindt. En nou stekken wij die keers aan. En wij weten dus verbonden met elkaar en met alle je die we in ons het meedragen. En Petronella zal die keers aanstekken. En ik heb hier een lietshartje, de kleur blauw, de kleur van Anne. Een teken dat Anne Tolsma in ons het bloot. En in Gods het bloot. En Petronella zal nou dat hartje ophingen in de gedachtenis bij hem. Wij jaren dan naar de muziek, het vastspul van het volgende lied, oer de windstok, oer de dreuvenbaan, dat Anne Tolsma zak draag verzwaaien mocht. En dit voor hem een belangrijk symbool weer.
Dan wil ik nou graag het woord Jan aan Margje en Jelle en Roelie om te vertellen hoe het hiermee gaat. Lieve mensen, hier binnen we Jood dan weer bij elkaar. Voor de tweede keer in deze tjerke, in een liedskofke tijd. Allereerst wie dat mooi de dankdienst in april, want dat wie een wezen van heid. Wat hebben we zongen met elkaar en wat had u heute ervan genoten. En daarna in juni, mooi het dagschool onverwachts versterren van mem. En nou Jood, mooi het afskeer van heid. Bij ons mem hebben we het dankwoordje aan het eind van de dienst gehouden. Maar Jood wilden we er graag mee beginnen, omdat Jim de elke keer weer voor ons binnen. En dat geldt net alleen maar voor de kerkdiensten, maar ook voor de aanroende jaren. Met alle kaartjes, met bloemen, met appjes, met visites, een knuffel, een erem om je heen. Neem maar op. Al je meilibben maakt het voor heid en mem en us een stuk draaglijker. En daar binnen we hem heel dankbaar voor. In het bijzonder willen we hier nemen de meewerkers van de afdeling de Rommelhaven van Zwartcentrum De Spieker in Haas. 2 hele mannen had heid daar helaas maar wennen. Maar wat is er goed en mooi een soort liefde en geduld op een post. Heid hield ook zo nooit zijn zin daar. Hij hield een prachtig plakje op het hoekje. En vanwege het mooie waar kon er elke dag vast zijn kamer boeten doorzitten. Het eten, dat smaakt een best daar. En als er mensen wienden die net zo tevreden wienden, hazes kennen wel chanterje natuurlijk, dan zou hij er ik wat van. Zo van, weet je wel wat tevredenheid is? Dit wordt hij net in dank aangenomen, maar daar kon er net maar zitten. Op de rouwkaart hebben wij een druivenrank uitdrukken laten. Elsenien die regelmatig bij ons heid en mem achter huis kwam, die herkennen deze wel. Ons heid hier wat met druiven. In de kasten, bij Jelle en Roelie in Longerhouw en later in Woens. Overal worden druivenranken planten. Toen hij in 2018 ziek was en net wist hoe lang hij nog te leven hier, kreeg ik de opdracht om van de druivenrank achter huis een foto te maken. Hij woorde wat mooi bij zijn afscheidsorder, maar wat? Dat wist er net precies. Ik had heute de vorige week snel nog vragen, maar hij kon het net meer bedenken. We zullen dus nooit weten wat zijn bedoeling er maar weer. En hij nou zelfs zijn eigen invulling er maar aan jong. Hij is geboren op 8 januari, aan het begin van de oorlog in 1940. Hij was de jongste van 8 bijen. Op de laatste 2 hele maanden na had hij zijn leven lang in Arem wennen, maar wel op 5 verschillende adressen. Na de legere squallen hielp hij het pakketje hebben op de molkarren, molkensuikelen, door het dorp. Het is uit die tijd dat hij op oudere leeftijd nog een soort oer Arem vertellen kon. Bijvoorbeeld wie weer wennen had en hoe de stritten en de steegjes, die er soms nog wel net eens mee binnen in het dorp. Op latere leeftijd had hij nog als leenarbeider bij Piet Anema werken. Dit wie net zo lang, want het beroep van tuinder, dat liep hem beter te. Te jaren met zijn broer, om Kessiebe, hadden ze de kosten gebouwd in Arem, om het boltepaard. Hij moest wel weer onder studie om de juiste papieren hiervan te hebben. Dat iedereen in de jongstijd. Er werd van alles bouwd in de kosten. Tomaten, komkommers, witlof, een hielsel bloemen, perkplanten. Jelle en ik zijn in een bungalow tussen de kosten in geboren. De kosten, dat wie een prachtig watersplak voor ons, maar spannende hoekjes en genoeg ruimte om hutten te bouwen. Maar we moesten echt mooi helpen, het wie het werkje. Er moest een soort gebeuren. En alles wat ze verbouwden,
Gom met de halleluja naar de veiling. Dit wie een vrachtwagen die Heid en Omke oornomen hien van het leger der zeils. Vandaar de naam halleluja. Begin jaren 80 binnen Omke en Heid stoppen met de kosten. Heid had daarna nog 15 jaar op Vlieland werken. Ik weet toen ongeveer 13, 14 jaar. En dat meesten mij dan vragen van, wat docht in Heid van werk? Dan zei ik, mijn Heid is vrachtwagenchauffeur op Vlieland met Marine Diek is. En hij maakte de dun. U zei wie een man van op de achtergrond. Je vernam hem vaak net op, maar koerde dan niet eens boven her, maar een uitsprutsen mening. Verder wie hij een soort ontwerp en liet de opvoeding over ons men. Heid en mijn interesses leiden ik 4 uurkoren. Heid wie altijd met bloemen en groentes dwaande, werd ik niks meer hier. En ik wie het laatste ontsleuteling, werd dus Heid niks meer hier. Hij wie technisch. Zo kwam er ook een keer bij ons, toen Sietse en ik met een crossmotor ontsleutelen weer. Met de vraag van hem, als wij de brommer ik ont opvoeren weer. Het antwoord wie nee, de vraag wie stelt, de opdracht wie kleert. Een van de enige dingen waar wij wel gemeen hien wie het jaar. Werd hij al hoe rustig had hij ik weer vrij fanatiek inwezen kon. Hoe meer een in de lucht, hoe dieper in de wal, zodat de een ons net zien kon en wij de een ik net meer zien. Na een schot moest ik dan als een hoen uit de wal het longen op om de een te schieten. En we hebben rond mee te nemen. En als er dan weer een nog kwam er een rop uit de wal, moest ik plat op het longen lezen om de een net voor te hielden. Dit fanatieke speelde ik bij het biljart. Hij koerde thuis dan ik een skoft op omperottelje. Na de tijd had het net boer. De laatste tijd wie hij zei het net makkelijk. Maar ondanks alles wie het ik een bijzondere tijd. De laatste 3 maanden hebben wij de oren eigen kant van die huid kennenleerd. Wat we nou als heel waardevol meenemen. Bij de tarriering van het tankdienst had hij met volle enthousiasme zijn best dient. Doe wie het al duidelijk, die rouwdienst, daar herinner je maar mooi. Maar ondertussen had hij ons een heel soort naalitten. Persoonlijk heb ik mij er elke keer over verbaasd dat in hokker slimme situatie hij het weer, er wie je vaak altijd wel een grapje of treffende opmerking waar je even over nadenken moest. Zo ik, toen hij het hartstikke ziek, bibberend van de koorts, vol beplakt met hartstikkers op zijn borst in de kamer van de EHBO lag, zei er, ziezo, dit pakketje kan nou wel op de post. Ik heb bewondering hoe hij de omstandigheden kon accepteren, erin bereisten en daarmee weer verder gaan. Zo kwart lieden nog doen we een dag te betijd klaarzitten voor het familiegesprek. Wie heids worden, dan moeten we morgen maar verder jaren. De situatie was jonend. Constateren, we kunnen boe of bas zijn, maar dat lost toch niks op. Dan moeten we morgen maar verder jaren. Bewondering en respect. Spietig dat hij zichzelf altijd zo voortcijferen. Bij al de mooie dingen wat hij dus naalitten had, wie ik de tekst van de kaart. Er is geen een aan het laatste een, er is alleen een eeuwig nieuw begin. Bij deze tekst en het geloofsuitzoeging vonden wij het gedicht van Verder Schuren heel goed bijpassen. Het gedicht Hoop en Vertrouwen van Jesaja 2:1-5 nou voorlezen. Als alle hopen dreigen te stieren en alle uitzicht angstig en zwart, dan is het goed weer op een nij te jaren, na het wet dat Jesaja sprutsen had. Dan zal een nieuwe wereld beginnen, dat Gods woord geen derde letter is,
De ieder zal van zijn leven rinnen, zodat de oceaan vol water is. In die laatste dagen, toen Martje en ik bij Hoyt zitten, na het laatste gesprek van de dokter, vreeg ik om een stukje voor te lezen. Wie het antwoord van Hoyt? Hoeft net, dat zit wel in mijn holle. Zei ik dit veske. Prijs de Heer met blijde galmen, wat we nou malen kunnen zongen. Dan wil ik nou graag het woord Jan onder Pakensissers dit vertellen zullen hoor. Paken. U spaken het vroeger altijd in de kassen werken. Daarom vonden wij als Pakensissers het een goed idee om aan de hand van een boeket over uw spaken te vertellen. Zoals de Sjen is, bestaat het boeket uit 4 kleuren. Groen, blauw, rood en geel. Onder elke kleur vallen verschillende eigenschappen. Op basis van de eigenschappen van paken is dit het boeket. Het grootste gedeelte bestaat uit blauw en groen. De eigenschappen die onder deze kleuren vallen,
paste dan ik het beste bij Pake. De groene kleur staat voor betrouwbaar, vriendelijk en geduldig. Pake kon altijd goed naar ons luisteren en hij toonde dan ik een soort belangstelling, terug er bij het volgende bezoek weer nooit tevreden. Geduldig, dat moest dus Pake wel wezen, maar Beppe naast zich. Maar net alleen nog maar Beppe. Vroeger moest ik heel geduldig wezen met u, als wij bij kappertje aan het watje wien in zijn hier en er al je stutjes in kwamen. Grien stiet ik van behulpzaamheid. Pake stond altijd voor uw kleer als we lekker banden wien. Deze had hij vaak voor u moeten plakken. Wol werd het steeds wat lastiger om het godsje in de bon te vinden. Hier toch moest hij een paar uur nooit plakken vaker op komen draven. Maar volgens Pake looide het dan net aan hem. Nee, de wie gewoon werden naar het godsje in de bon kwam. En wat het Pake vaak uw skimmekes mooi maken, maar behing naar schildering. Als slagger dat de laatste hier net meer. Wo is hij nog bij Anne Wessel longswest in hun nijhuis op het Keertsplein. Hier koe hij het dan net litten om een kritische blik op het schilderwerk te gaan. Pake weer dan ik wel een beetje krijgt. Dit is een eigenschap wat jij bij de kleur blauw. Zoals je hem kunnen zien, binnen de kleuren reed en geel net een soort onwijs in dit boeket. De meeste eigenschappen die hieronder vallen, pasten net echt bij Pake. Op 2 na. Vastberaden en overtuigend. Pake wie dit in het geloof. Omdat dit in Pake zijn leven een grote rol spelen heeft, hebben we verkozen om een grote rode bloem in het boeket te doen en een paar gele accenten. Al deze kleuren samen vormen tot het mooie boeket, wat nevens u het karakter liet zien van uw leven Pake. Nou, Beppe haar versterren hebben we krijg zoals uw memmen en huid. Een Pake ik van de andere kant mooi zien in uw speaker. Wat voor u toch wel iets heel waardevols weer. Pake. Pake wie altijd de stille van hun twaan. Maar daar op een speaker kwam de grapjes en het praat de hele tijd meer naar boven. Ik heb de laatste tijd een heel soort spultjes mooi accordeon. Waarbij er wel aardige strijd om te pas kwam. Om werd te verlen, dan moesten de spultjes toch nog een keer dienen. Ik kon gongen de laatste tijd soms het spultje nog wat minder. Maar wij mochten Pake er nooit bij helpen, want als hij won, wie er dan het echt niet terechte winnaar. Wessel en ik wie het laatste stukje. Van Pake zien leven hier op hier. Het was een heel moeilijk, maar toch een heel mooi moment om het mooi te mooi te zien. En daar van Pake bij te wezen. We hopen dat Pake nou de rest van had. Of nou ja, de drokte eigenlijk ik weer maar Beppe. In de dankdienst en bij de rouwdienst van Mem had Petra van ons jongen. Nou ben we heel blij dat Petra jou het ook weer jongen wil. Zo hebben we Malenkoor een mooi festje uitzocht. We wien er alle keer over eens dat het festje 10.000 redenen helemaal bij haar past. Want je spreekt uit. Het jongen, refererend naar de dankdienst. Wat mij ek mij moet komen, ik wil jongen voor jou, het dankbaar wezen,
en tot in eeuwigheid. Dat het verske fleurig is, past bij Heid. En wij vonden dat dat ook in deze dienst wel koer. We gaan nou luisteren naar Petra. De zon komt op, maakt de morgen wakker. Mijn dag begint met een lied voor u. Heer, wat er ook gebeurt en wat mij mag overkomen. Laat mij nog zingen als de avond valt. Loof de Heer, o mijn ziel, o mijn ziel. Prijst nu zijn heilige naam. Met meer passie dan ooit, o mijn ziel. Verheerlijkt zijn heilige naam. Heer, vol geduld toont u ons uw liefde. Uw naam is groot en uw hart is zacht. Van al uw goedheid wil ik blijven zingen. 10.000 redenen tot dankbaarheid. Loof de Heer, o mijn ziel, o mijn ziel. Prijst nu zijn heilige naam. Met meer passie dan ooit, o mijn ziel. Verheerlijkt zijn heilige naam. En op die dag, als mijn kracht vermindert, mijn adem stopt en mijn einde komt, zal toch mijn ziel uw loflied blijven zingen. 10.000 jaren tot in eeuwigheid. Loof de Heer, o mijn ziel, o mijn ziel. Prijst nu zijn heilige naam. Met meer passie dan ooit, o mijn ziel. Verheerlijkt zijn heilige naam. Verheerlijkt zijn heilige naam. Dank u wel, Petra, voor dit jongen. En wij luisteren nu naar de woorden van Jesaja en Marten zal die voorlezen.
Dit zijn de woorden van Jesaja, de zoon van Amos. Het visioen dat hij zag over Juda en Jeruzalem. Eens zal de dag komen dat de berg met de tempel van de Heer rotsvast zal staan, verheven boven de heuvels, hoger dan alle bergen. Alle volken zullen daar samenstromen. Machtige naties zullen zeggen: laten we optrekken naar de berg van de Heer, naar de tempel van Jacobs God. Hij zal ons onderrichten, ons de weg wijzen, en wij zullen zijn paden bewandelen. Vanaf de Sion klinkt zijn onderricht, vanuit Jeruzalem spreekt de Heer. Hij zal recht spreken tussen de volken, over machtige naties een oordeel vellen. Zij zullen hun zwaarden omsmeden tot ploegijzers en hun speren tot snoeimessen. Geen volk zal nog het zwaard trekken tegen een ander volk. Geen mens zal meer weten wat oorlog is. Nakomelingen van Jacob, kom mee. Laten wij leven in het licht van de Heer. Familie, vrienden. Wat wie het een bekend paadje worden, ze even bij de Bregedel naar Ane en Tine daar. In de eerste plek natuurlijk voor Jim, voor de Bern en de Bernsberg. Even naar Huid en Mem en Paak en Beppe. Maar ik was af wel oren die het, ja, van waar net. Even naar Ane en Tine. En als ik bij haar kwam, dan weer Tine vaak meer dan het werd als Ane. Nou, dat hebben we Jerry in verhalen, dat weet ik. Tine vertelde en Ane weer stil onwijzig op de achtergrond. Maar als het erop aankwam, en als in die laatste jaren, als het er in die moeilijke omstandigheden op aankwam, dan werd het voor Tine soms moeilijk om nog woorden te vinden. Om vertrouwen te vinden. En dan kon ze maar Ane, je huid en paken om het vertellen eruit. Om het loon, om het vertrouwen dat er Jim in hem weer. En het weer in de tijd, hoe het jou weer verlien, door het bleek hoe jijstig ziet je hem huid en paken weer. Dat zij dus elke dag uit een dagboekje lezen. Het waren teksten van Sarah Young, een Amerikaanse vrouw. Het boekje Vandaag met Jezus. En daar rekken we dan soms oer in gesprek. En een van die stukjes hier als titel: blijf in mij, dan blijf ik in jullie. En dat binnen woorden van Jezus uit het evangelie, uit Johannes 15. En daar vergelijk het Jezus hemzelf met een druivenbeem, een wijnstok. En hij zei: jimme binnen de ranken. Blow in mij en dan blow ik in jimme. En dan zal mijn leefde toch jim hinnen streamen, mijn lippen, mijn leefde. Als wij maar met hem verbonden blijven, als de ranken onder de druivenbeem, dan blijven wij verbonden met het leven, met de leefde, met elkaar en met de eeuwige trouw van uw schepper. In dat dagboekje schreeuwt Sarah Young, als we Jezus zelf zo het wordt, dat Jezus zei: ik geef je kracht. Zodat je tegen alles bestand bent. Door jouw verbondenheid met mij. Het komt als je het nodig hebt. Als je in vertrouwen op mij stappen van afhankelijkheid zet.
En als je met je blik op mij gericht voorwaarts gaat. En schreeuwt ze, deze belofte is een krachtig tegengif, vooral wanneer je door angst wordt overweldigd. Of als er vervelende omstandigheden voor je ziet opdoemen. Nou, die kracht, die hier hem huid en paken vond, die vielde hij. Daar koerde van tjoegen. En daarvan tjoegen ik maar die tanktjes op 24 april. Daar koerde van jongen. En die kracht, die hoop, spreekt ik uit de woorden die het op de rouwbrief staan. Er is geen eind aan het laatste eind. Er is alleen nog een eeuwig nieuw begin. En die kracht klinkt ik in die prachtige woorden van het lied van verder skuren naar de woorden van de profeet Jesaja. Als alle hopen dreigen te sterren. En alle uitzocht is nieuw, is angstig en zwart. Dan is het goed weer op een nij te jaren naar het wut dat Jesaja sprutsen had. Dan zal een nieuwe wereld beginnen. Dat Gods wut geen derde letter is. Want de aarde zal vol van zijn leven erin. Zodat de oceaan vol water is. De laatste keer dat ik nog met Anne Talsma praten koer in de speaker. Hoe sprut zij op een nij oer dat vertrouwen in God. Dat is wel goed. Zo zei je dat op zijn bekende toon. Evenredig, restig op achtergrond. Dat is wel goed. Ja, dat zit wel in de holle. Hè? Zo zei je dat. Maar hij zei erachterover dat je zou afhankelijk worden. Dat weer moeilijk. Dat er een oei aan moest en haast bij alles geholpen worden moest. Dat je zou afhankelijk worden. Maar dat het er droeg. Ik denk, ik zat Sarah Jong dat schreeuwde. Als je in vertrouwen op mij stappen van afhankelijkheid neemt. En met je blik op mij gericht voorwaarts gaat. Dan vind je jou die kracht. Dan ben je jou verdoemd als die druivenrank. En wat weet ik een geluk dat de saffele leefde meesken om hem heen winnen. Van die orenranken die het mij hem groeide. En zo is Anne Talsma hinnegaan, je heid en paak. Dus vreun en dorpsgenoot. Vol vertrouwen. Naar een moedig droegen strijd. En nou moeten wij lossen. Maar wij mogen erop vertrouwen dat de Heer zelfs hem vasthoudt. Dat hij altijd in leefde verbonden blijft. Met God en met us als dat rankje aan die blauwende druivenbeer. En als wij aan zijn verder gaan op his paard, dan mag ik wij in dat vertrouwen verder gaan. Dat ik wij toch die liefdevolle stream verbonden blijven. Maar uw schepper en maar elkaar. En dat wij samen groeien en bloeien mogen. En eerst thuiskomen in die nieuwe wereld van God. Zodat het lied van verder schuren maar Jesaja zongt. Dan zal de ierde vol wezen van zijn liefde. Zodat de oceaan vol van water is.
Sa jouwen wij aan het Talsma uit handen. En lezen hem in de handen van zijn schepper. Amen. Wij zongen nou een lied. Wat de toekomst brengen mogen, mij geleidt des Heeren hand. Wij willen nou maar een kort dankje en bidden. Eeuwige, liefdevolle God, schepper, heid in de hemel. Hier binnen wij, jouw meeskebaar. Wij komen bij jou in deze uren dat wij afskier nemen moeten. Van Anne Talsma. Heid, Paken, broer en zwager, omke. Dus vreun en dorpsgenoot. Heer, wij moeten hem loslaten. Maar wij vertrouwen dat jou hem vasthoudt in alle eeuwigheid. En zo willen wij jou het zien leven betinken, maar alles wat erin menselijk weer. De liefde en de zorg. En ik de vragen
en de pijn. Het werk en het geniertje. De gezelligheid en de grapjes. En alles wat wij samen elkaar delen mochten. Wij danken jou voor alles wat jou hem doen had. En wij danken jou voor alles wat wij in hem ontvangen mochten. En wij bidden, Heer, dat zijn nagedachtenis daar zegen naar ze mij. Heer, wij bidden voor elkaar. In deze oren. Wij bidden om jouw licht en troost. Wij bidden voor deze wiede vrouw voor al jouw mensen bent. En wij bidden om jouw vrede dat de profeet Jesaja van sprutsen had. Wij bidden, Heer, geer mij ons elke stap op de waai die wij gaan. Dat wij met jou verbonden blijven, Heer. Dat jouw leven en jacht toch eens hinnestreeft. Jouw leven. Wil u zo dragen in jouw eeuwige trouw. Dat bidden wij in de naam van uw Heer, Jezus Christus. Amen. Om de laatste ere te brengen aan deze mensen. Om er joch te dwaan, want zijn leven is ster. Staan wij hier bij het lichaam dat wij nou uit handen jouwen. En wij houden ons eigen jochten op Jezus Christus, uw hoeder. En spreken uw vertrouwen uit dat dit de eindnet is. Dat uw God een God van libbenen is. En meer dan dit lichaam is uw zijn namen bleu. En die namen spreken wij hier uit met eerbied en liefde. Anne Talsma. En wij bidden, Heere God, bewaar je zijn namen, die er van mensen kregen had. En dat er in kent wordt, ik nou ter stoornis. Die namen die jou skreeuwen hebben in de palm van jouw hand. Wij zegen je dit lichaam, dat er mij in uw midden weer. Als een teken van uw hopen en vertrouwen, dat wij in libben en sterren om God taberen. Wij zegen je, zien wezen, maar het wetter van de doop. In de naam van de Hart en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Laat ons dan nou in vrede gaan. Om Anne Talsma te begeleiden naar zijn laatste restplak hier op aarde. Wij jouwen hem uit handen. Wij lezen hem in de handen van de levende God. Amen.
Wij zongen nou hier nog maar door het lied. Grote God, wij loven u. En nou gaan wij assen of wij om aan het als wat te begeleiden naar zijn laatste restplakje op hier. En wij maken gaan met die zegen bidden dat wij terug de goeden van God droegen willen. En ik ben vrede als het mogelijk is om daarbij steen te doen. De Heere, mag je me zegen je en behoort je. De Heere, mag zijn aantlid oer je me lichtje litten en je hem genedig wezen. De Heer mag zijn aantlid naar je me takkeren en je me vrede ja. Amen. Dan nog wel even zitten.
dan gaan we nu op wij om je huid, paken, familielid en naaste naar het hoofd te begeleiden. Anne Talsma zal uitdroegen worden door de fjouwerjellers, krijgt dus bij je mem. En daarin direct volgen worden door de band en de pakenzezers. Daarna kom ik weer om en vreeg ik de oren onwijzigen om aan te sluiten. Het halflaatje krijgt boet het dwarp. Voor die jongen werd het te vier voor is op een terrein die mij achter de rouwstoet aan volgde in haar eigen auto, ek op het haven. Wat we aan de Talsma in zijn graaflijn hebben, is er een aankomen aan het aaskier en mij weer volgen. De band en pakenzezers zullen als laatst het haven letten. De familie nodigt hem van harte uit om haar en daarna nog te moedsen in het Iebenhuis. Mike vreeg dat het orgel begint te spelen van zijn vier mogelijk steen te gaan. En de blauwe steen ont ik hem uitnodigen om aan te sluiten in een rouwstoet. En dit alles uit respect voor de verstoornen in stilte te